Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister-president Eugène Ruggenaat maakt zich zorgen over de situatie in Venezuela. Hij roept de bevolking op een vreedzame oplossing te vinden in het probleem. En daarbij zijn volgens hem eerlijke en transparante verkiezingen de enige oplossing. Afgelopen dagen is het heel onrustig in Venezuela nadat Juan Guaidó de bevolking had opgeroepen om hem te steunen. De oppositieleider wil dat president Maduro opstapt en daarvoor vraagt hij de bevolking massaal de straat op te gaan. Dit heeft weer tot vele gewelddadige incidenten geleid. Ruggenaat vraagt de bevolking alsjeblieft te denken aan het belang van het land en verder geen geweld te gebruiken. Ook de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken, Stef Blok, maakt zich zorgen over Venezuela. Maar hij ziet erin geen reden om vanuit Nederland militaire inzet te gebruiken. Volgens hem blijven de militairen in Nederland en is er geen enkele sprake van het feit dat de militairen deze kant op zouden komen om de bevolking te beschermen tegen eventuele vijandelijkheden vanuit Venezuela. Volgens hem kan een dergelijke inzet ook verkeerde gevolgen hebben en daarom wil hij duidelijk zijn: er komt geen militaire actie vanuit Nederland. De rechter heeft minister van Justitie Quincy Guerigori opgeroepen om een andere plaats te vinden voor de 16-jarige ongedocumenteerde vrouw uit Venezuela die met een groep van meer dan 30 personen vastzit in de barakken. Vorige week heeft het Europese Hof van de Rechten van de Mens besloten dat de groep kan blijven, maar de consequentie daarvan is dat de 16-jarige met heel veel anderen in de barakken zitten en soms ook wegens werkzaamheden even in een van de cellen moet gaan plaatsnemen. Dat vindt de rechter niet kunnen en daarom draagt ze de minister op om een andere, betere plaats te vinden waarbij de 16-jarige kan verblijven. Tijdens het bezoek dat minister van Buitenlandse Zaken Stef Blok aan Curaçao heeft gebracht, heeft hij ook ruimte ingelast voor een bezoek aan de raffinaderij. Verder heeft hij gesprekken gevoerd met onder meer de directie van de Refineria di Curaçao. Het is volgens hem duidelijk dat investeringen broodnodig zijn, maar hij heeft een duidelijk beeld van de raffinaderij gekregen en van de plannen die Curaçao daarmee heeft en daarvoor heeft hij alle hulp aangeboden. Volgens hem staat het ministerie van Buitenlandse Zaken klaar om Curaçao te helpen met het leggen van internationale contacten, zoals dat de afgelopen periode ook daadwerkelijk is gebeurd. Minister-president Ruggenaat bedankt de Blok voor zijn inzet. De viering van 1 mei als Dag van de Arbeid is op Curaçao rustig verlopen. Zoals inmiddels traditie is, komen de leiders van de vakbonden bijeen tijdens een kerkdienst in de ochtend en lopen daarna door de straten van Otrabanda. Aan het hoofd van de groep liep de voorzitter van de ABVO, Adrie Williams. De optocht was rustig. Tegelijkertijd was er ook een herdenking van 1 mei door een andere groep vakbondsleden onder leiding van Erro Kova. Ook die bijeenkomst verliep rustig. De verkoop van lokale groenten en fruit begint morgen. Dat heeft Mariela Aulario Maduro tegen de Extra gezegd. Zoals bekend is er door het sluiten van de grenzen door Venezuela geen nieuwe aanvoer meer mogelijk van groenten en fruit uit Venezuela. Vandaar dat ervoor gekozen is om lokale producenten hun waar daar te kunnen laten aanbieden. Aulario Maduro hoopt dat er weer veel mensen op af zullen komen en dat er veel groente en fruit verkocht zal gaan worden. Bij de massale protesten in Venezuela tegen president Nicolás Maduro is gisteren tenminste 1 persoon omgekomen. Volgens lokale media gaat het om een 27-jarige vrouw. Ook oppositieleider Juan Guaidó beweert op Twitter dat een vrouw van die leeftijd is omgekomen. De vrouw zou bij demonstraties in Caracas in haar hoofd zijn geschoten door veiligheidstroepen. Eerder werden al meerdere gewonden gemeld, onder meer nadat de veiligheidstroepen traangas op de demonstranten afvuurden. Guaidó riep dinsdagochtend op tot een opstand om Maduro's regering omver te werpen. De grote militaire steun waar hij op hoopte bleef echter uit. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.